De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het heilig evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Mattheüs. Lof zij u, Christus. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: denkt niet dat ik gekomen ben om wet en profeten op te heffen. Ik ben niet gekomen om op te heffen, maar om de vervulling te brengen. Want voorwaar, ik zeg u, eerder nog zullen hemel en aarde vergaan, dan dat 1 jota of haaltje vergaat uit de wet, voordat alles geschied is. Wie dus één van die voorschriften, zelfs het geringste, opheft en zo de mensen leert, zal de geringste geacht worden in het rijk der hemelen. Maar wie ze onderhoudt en leert, zal groot geacht worden in het rijk der hemelen. Ik zeg u, als uw gerechtigheid die van de farizeeën en schriftgeleerden niet ver overtreft, zult ge zeker niet binnengaan in het rijk der hemelen. Gij hebt gehoord dat tot onze voorouders is gezegd, gij zult niet doden. Wie doodt, zal strafbaar zijn voor het gerecht. Maar ik zeg u, al wie vertorend is op zijn broeder, zal strafbaar zijn voor het gerecht. En wie tot zijn broeder zegt, raka, zal strafbaar zijn voor het Sanhedrin. En wie zegt, dwaas, zal strafbaar zijn met het vuur van de hel. Als gij uw gave naar het altaar komt brengen en daar schiet u te binnen dat uw broeder iets tegen u heeft, laat dan uw gave voor het altaar achter, ga u eerst met uw broeder verzoenen en kom dan terug om uw gave aan te bieden. Haast u het eens te worden met uw tegenpartij, zolang ge nog met hem onderweg zijt. Anders zou uw tegenpartij u wel eens aan de rechter kunnen overleveren en de rechter u aan de gerechtsdienaar en zoudt ge in de gevangenis worden geworpen. Voorwaar, ik zeg u, gij zult daar niet uitkomen voordat ge tot de laatste penning hebt betaald. Gij hebt gehoord dat er gezegd is, gij zult geen echtbreuk plegen. Maar ik zeg u, al wie naar een vrouw kijkt om haar te begeren, heeft in zijn hart al echtbreuk met haar gepleegd. Indien uw rechteroog u tot zonde dreigt te brengen, ruk het uit en werp het van u weg. Want het is beter voor u dat 1 van uw lichaamsdelen verloren gaat, dan dat heel uw lichaam in de hel wordt geworpen. En als uw rechterhand u tot zonde dreigt te brengen, hak ze af en werp ze van u weg. Het is beter voor u dat 1 van uw lichaamsdelen verloren gaat, dan dat heel uw lichaam in de hel terechtkomt. Ook is er gezegd, wie zijn vrouw verstoot, moet haar een scheidingsbrief geven. Maar ik zeg u, wie zijn vrouw verstoot, behalve in geval van ontucht, brengt haar ertoe echtbreekster te worden. En wie een verstoten vrouw huwt, begaat echtbreuk. Eveneens hebt gij gehoord dat tot onze voorouders is gezegd, gij zult geen valse eed doen, maar gij zult voor de Heer uw eden houden. Maar ik zeg u, in het geheel niet te zweren, noch bij de hemel, want dat is de troon van God, noch bij de aarde, want dat is zijn voetbank, noch bij Jeruzalem, want dat is de stad van de grote koning. Ook bij uw hoofd moet ge niet zweren, want gij kunt niet 1 haar wit of zwart maken. Maar uw ja moet ja zijn en uw neen, neen. En wat daar nog bij komt, is uit den boze. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Wie zou het niet willen? Een mens zijn uit 1 stuk, gaaf, heel, heilig, waarbij woord en daad 1 zijn, waarbij je je kunt focussen op wat je echt verlangt en niet afgeleid wordt door alles wat je feitelijk alleen maar naar beneden haalt. Wie zou het niet willen? Maar tegelijkertijd weten we allemaal
dat de praktijk en het gewone leven vaak zo weerbarstig kunnen zijn. Als Jezus spreekt over woede, begeerigheid en dubbelhartigheid, dan juichen we hem van ganser harte toe en dan beamen we zijn woorden maar wat graag. Maar doe het maar eens. Maak het maar eens waar. Jezus is heel precies in alles. Hij vraagt ons om geen mensen te vermoorden. Maar hij vraagt nog veel meer. Hij vraagt ons zelfs van binnen niemand te verwensen. Hij vraagt ons alleen dan ter kerke te gaan als we alle problemen onder elkaar eerst de wereld hebben uitgeholpen. Hij vraagt ons niet alleen trouw te zijn aan elkaar, maar zelfs onze gedachten, onze gevoelens, ons instinct zuiver te houden. Moeilijk. Gelukkig voegt hij er iets aan toe wat hij misschien eigenlijk helemaal niet zou mogen zeggen. En dat geeft bij dit strenge evangelie ons wat lucht. Wij mogen onszelf niet verminken en ons dus geen ogen uitdrukken of handen afhakken. Maar de strekking van dit evangelie is desalniettemin maar al te duidelijk. Hou je hart dicht bij de Heer. En als je ervan afdwaalt of ervan afgetrokken wordt, keer er steeds weer naar terug. God wil niets anders dan onze redding. En Jezus is gekomen om dat waar te maken. Laat je niet afbrengen van de weg die Hij van je vraagt en die Hij met je gaat. En als het wel is, keer zo spoedig mogelijk terug. Met Hem en met Hem alleen zijn we op veilige wegen. Amen.